6. Bart Helmholt, 6. Stel even voor op het nummer dat ze getrokken hebben. Zo is straks de volgorde. Er is gelood. Er is gelood. Wie moet beginnen? Wie burger? Bart Helmholt! Hij is sterk, we zullen zien. De eerste keer dat hij meedoet in de finale. Dit is het hek van deze loop. De onverslagen. Haha, de titelverdediger. Gijs Boeien! Nooit verslagen. Deze man. Nooit verslagen. Door iemand. Door iemand. Ja, 3, 2, 1, start! Hij loopt! Ja, zie je hem? Dat is een zeer zware training. Zeer zware training. Zo'n jojo. Helemaal de kop inderdaad. Het eerste onderdeel is de beste. De snelste, ja. Ja, dat ging best. Helemaal kapot. Eventjes. Ja, Jetse zei dat dit kwart verzeuren is kwart herstel. Dus we moeten nog ongeveer wat bij. Dus er komen meer onderdelen. Ik viel me heel best. Ja, dit is wel, vrachtauto look is eigenlijk een onderdeel, daar blaast hij altijd helemaal op. En dat is altijd het eerste onderdeel. Dus dan wil je het niet toch... Maar nou in de kop eraf. Dus, nog eens verder. Ja, en de meesten van waar ik heel veel verwacht had toch wat puntjes laten lezen. Dus nou aan het heen gooien, hopen dat we daar ook flink op scoren kunnen. En dan is me iets meer vertrouwen naar die BMTA. Het laatst had ik daar al een beetje buffer voor dat ik kan zeggen van nou ja, dit is punt sparring. Bart Helmholt de vierde. Die heeft hier
40 meter de moed is. De eerste Dakota. Hart Helmholtz. Hij liet het keer. Sterk, hè? 40 meter. Daar bij die team is het record. Daar is het record. Pak hij hier het Nederlands record. Hart Helmholtz. Hier is het Nederlands record. 60 meter. Dit is zelf op jullie. Dit is zelf op jullie. Hart Helmholtz, die 85 meter. 70 meter. Hoe sterk is deze man? Hoe sterk is deze man? Hij is de 80 meter. 80 meter. Hier in balans. Doorgaan. That's it. You can hold it 3 days. Come on. Yep. Good breathing. Good breathing. Keep going. Keep going. Come on, man. Don't let go. Don't let go. Don't let go. Applaus voor de vrouwhuis. Hij stramt voor de 60 meter. Hier moet hij verliezen. Met een geweldige prestatie. Een grote applaus voor de winnaar. En een nieuw record. Hart Helmholtz. Nederlands record. Onder 105. En Gijs Boeien, hij zal hem de hand geven, ja? Hij moet het herkennen. Hoe is strijd wordt tussen twee mannen, ja? Dit willen we zien. Prachtig man. Nou Bart, jouw onderdeel gewoon en dit onderdeel dat gaat crescendo, hè? Gewoon heel best, ja. Het recordjaren zitten er nog een beetje in vanuit de lappen natuurlijk. Ja, nee, dit is gewoon heel best. Jetse zei het natuurlijk de vorige keer al, dit is mijn onderdeel, wat rennen en kniep. Nou ja, kniep weer heel best en de rennen daar sneuvel ik uiteindelijk op. Ik kijk nog wel graag iets beetje nog verder wilt, maar... Het Nederlandse record is 60 meter. Dat is nou 80 op die namen. Ja, het voordeel is natuurlijk dat het mooie lange eind binnen, dat has minder bochten. Maar ja, 20 meter meer is wel een mooie afstand. En dus komt er nog één onderdeel, de 15. Wat is er nog mogelijk? Ja, ik zit net heel goed in de punten. Ja, net heel tevreden hoe het heen gooien. Daar ga ik wat te volle lezen laten en BM heb ik incalculeerd. Maar volgens mij met deze uitslag dok nog mij voor de top 3. Dus, ja. Dat is bijzonder. Dat beleven we net vaak, want dit ben jongens getraind al jaren. Vooral de top. En ik verbaas me hoe die verrekte Bart, die vierlepper, ja, die is apart sterk, moet ik zeggen. Hij wint je 2 onderdelen al. En er moet nog een onderdeel komen. Dus die, het record pakt er hier, maar de BM staan erin. Ik ben, wij staan versteld. Ik wist dat die vierleppers zo sterk waren. Dus nee, dat is het bijzonder. Kom op, Bart. Helmholtz. Hij maakt niet zo. Kijk, die Bart Helmholtz. Die drie. Hij gaat niet meer kijken. Hij gaat nu 150 kilo. Hij pakt 150 kilo. Hij is deel 150 kilo. Bart Helmholtz. Debuteert in de categorie tot 104 kilo. En dat was gewoon te warren, hè? Ja, dat had ik van tevoren net verwachten. Wel op hoop natuurlijk voor vochten. Top 3, daar heb ik eigenlijk een beetje op gehakt. Maar dan moest wel alles mee zetten. Nou, alles zit je net helemaal mee. Hij gewoon iets te volle verspillen. De BMW is gewoon nog steeds ondermaats. En dat wordt mijn winterprojectje. Maar als dan 3 onderdelen winst, ja, dan is het aan het worden.
Ik wou eventjes zeggen dat ik hier bij mijn afscheid aankondig. Dit was de laatste keer, de laatste wedstrijd. Jongens die bij mij trainen, die ik heb opgeleid, na jaren, steentje overgedragen. Het is goed zo. En ik denk dat ik trots ben op mijn hele team en iedereen die hier ook staat, alle deelnemers. En dat de sport een hele mooie toekomst heeft. Iedereen bedankt. Groot applaus voor Gijs Boeien. Werner van Alkmaar, absoluut de sterkste. Ja, er zal niemand over twijfelen. Kunnen de bekerwinnaars straks even bij elkaar en aan de andere deelnemers er even achter.